Zeg wie daar, Kim? Och, dat is Ramona Bad, de deurwaarder. Op zondag? Ik ben benieuwd wat die van plan is. Goeiedag. samen. Goedemiddag, wat Gerig op zondag gaat bijverdienen? Nee, vast niet. Ik kom met je mee naar de dag verder met speciaal verlof, omdat ik dit niets te pakken kreeg. Allee dan maar, en wie is dat dan? Ik bedoel voor Erwin Breepoels. Die moet hij eens op een verjaardag zien in de Wolwag. En als hij dadelijk in de Bochumkamp, met een paar minuten, dan heb ik hem bij zijn jasje. En wat deed hij dan wel op zijn kerenstek? Dat krijg je als wel te huren en dat is niet misselijk. Dus ik kan u geil op goed gebruiken. Dat kun je een pot. En? Ja, dat is echt nooit zo. Oh. Dus gedacht, dat is ze. Oh jee. Zit hier Erwin Breepoels. Ja. Woonachtig in Veldwezel in Belg. Ja. En van beroep zanger, entertainer en buffetganger, klopt dat? Dat laatste verhaal. Goed, dan zal ik me even voorstellen. Ik ben Ramona Bad, hè. Hoi. Ik ben gerechtsdeurwaarder hier in Maastricht. En ik heb opdracht gekregen van het Wieker Tribunaal om u, Erwin Breepoels, deze dagvaarding uit te reiken. Oh jee. Hij staat in dat hier u op zondag 22 november 2015 om 2 uur in de Platte Zaal in de Greent in Maastricht dient te verantwoorden voor een aantal zwoer aanklachten die ik nu zal overhandigen. Kort gezegd, komt het in goed begrijpelijk Maastrichts neer op de feiten drankmisbruik, plagiaat, verrinneweerderij in Rotterdam, belastingontduiking, kwakzalverij en het ontlopen van militaire dienst. Oh jee. Ja, dat is niet niks. Ben ik, En ik ben ik ga sowieso je- niet met eens. Hè? Ik ga je gaan om me daarom te laten bijstaan door een of meer advocaten, want daar heb je hier het grondwettelijk recht op. Maar reken maar erop dat er in de Platte Zaal de ketel flink geschoord wordt. Volledigheidshalve meld ik nog even dat het geen gevolg geeft van deze dagvaarding. Dit kind hem zal leiden tot 14 dagen hechtenis en openbaarmaking van alle aanklachten in alle regionaal en landelijke gezetten, ook in België en de sociale media. Dus ik ga ervan uit serieus? dat dit duidelijk is, begrijpelijk. Tot nu toe zijn geen kosten verschuldigd aan mij, maar ik geef u geen ding, zorg tot je op tijd zit de 22e. Succes! Oké. Oké. En dan moet ik echt bij aanwezig zijn? Of, Ja, dan moet je bij aanwezig zijn, ja. Dat zou ik wel aanraden. Anders word je bij verstek veroordeeld. Oh, dan is het al meteen En prijs. dan is het meteen prijs, hè. Ja. Oké. Maar uw advocaten, die ik zo inroepen bij, zullen u goed Wat wil ik ganz goed daarbij doen? kunnen adviseren. Kort gezegd, komt het een goed begrijpelijk Maastrichts neer op de feiten drankmisbruik, Ja, dag. Plagiaat. ja, dat is goed zo. verrinneweerderij in Rotterdam, Geloof ik? Nee, absoluut niet. Belastingontduiking Zeker niks kwakzalverij, op. Zeker gewoon ook niks op. en het ontlopen van de militaire dienst. Ja, je bent toch een echte soldaat, of niet? Zo is het toch allemaal? ja, allemaal hartstikke erg, ja. Ja. Drankmisbruik. Ja, ja. Hey, Ja, ik denk dat ik toch tot ja. Ik denk dat de mond moet gaan houden. Ja, maar ik denk dat ik wel werk heb. Maak je geen zorg, jong. Dat we lachen in de Platte Zaal op 22 november bij het Wieker Tribunaal.